zomaar door iemand binnengeroepen die zegt van hier zitten allemaal geschriften binnen. Zien we zelf ook wel een beetje, hè? Dus, Maar even weg door manier van den, hè? Dan hebben die altijd te maken. Hallo. Goedemorgen. Goedemorgen. Elke middag op de televisie zitten te kijken via LA. Ameloed Venlo. Ik heb weer hoe loopt, dan heb ik weer gewoon ontmoeten. Goedemorgen. Goedemorgen. Is dit... Ja, hier zit de hoofdschuldige. Hè? Ja, hier zit er ja. De het is... Wat bleef? Dat is een Duitser. Ja? Ja. Ja, guten Tag. Ja, Sie sind Ausländer. Ja, Was machen Sie denn so innerhalb dieser Truppe aus Venlo? niks. Niks? Okay, Mann von wenig Word. Vielen Dank für Ihre tolle Geschichte. Keine Worte met taat, hè? Keine Worte mit Taten. Nicht lullen, aber putzen. Ja, dat bedoel ik. Hey, de Duitse ook, hè? Ja, Nu is dat hij. toch? Dat is Ja. hij, ja. Want Jo zit net al van, hier kunt ze tenminste nog lekker zichzelf zien. Ik ken ze, ja, elke dag. Ja, we hebben hier 5 minuten rondgelopen, dat niemand heeft ons herkend. Nee? Nee. Ja, dat klopt. Tot hetgene boete komen. Dat ze die Klaas in het Venlo tegenkomt. Is dit vaste prik? Dat is Elke elke dag? dag. Elke morgen. Ja, hier kwam ik ook elke dag, nog over wat minder. Maar wat we al die landen met die gulden hebben, Is dat zo, hè? en dan, Ja? dan hoef je dat normaal allemaal mee te krijgen. Maar, Maar hey, dat is al de meerderheid maar gaan van. Hey, Henny. Hasje Basje. dag meneer. Alles goed? Al de meerendmeester. Dus dan kom je hier nog altijd geren met Ja, een beetje... zeker. En Ja, nee, dat is beroep, maar zo. Die bedienen al die koffie halen, alles. dat is hier... Dat is al 15, lang, 15, 20 jaar. Heel lang. Heel lang. Nee, wie is dat zo gegroeid dan? We hebben, ik ben er voor een jaar 15 truck, 16 truck bijgekomen, daar stonden we toch in afgaan, met die vaste dingen erop. Die telefoontjes verkopen. Ja, nee, gaan we nog zo een andere, dat was gezellig. Dan deden we 's middags gingen we een kilo kipfilet halen en deden we dat op de plaat bakken. Dan zitten we de hele dag, koffie drinken, alle horen. Is dat echt wel wat hij zegt? Dan waren die niet bij. Hallo, beter gewoon ruder en dan door op de bakplaat. Nee, in de camera waren alleen bij. Daar waren die nog geen bij. Daar waren die nog geen in een beeld. Daar waren die nog geen in een beeld. Was wie werkte. Oh, hier niet. Ik heb zeker bij de jonge priester, maar ik dat nog niet. Ja. Gepeest als wat? 34 jaar vrachtwagenchauffeur, 26 jaar internationaal, dag en nacht. Ik was ook altijd onderweg. Door dat enthousiasme net. Ja, dat bedoel ik. Nee, maar ik zie het programma hier. Internationaal, dus zelden op nu toes. Ja, en als ik toes was, dan was ik wel blij dat ik weg was. We zoeken er nog meer toestaan. Geen vrouw en kinder, Geen kinderen, nee. wel een vrouw. Alle vrouw, ja. En die vrouw is er nog altijd. Nee. Nu heb ik er 34, 20 geleden. Och, man. Ik heb al 24 jaar verkering. Met wie dan? Met een ander. Nee, want ik zoek, want net zei je van ik moet even snel mijn vriendin van de telefoon afhalen. Ja, ja. Maar ja, dat zit toch niet op Facebook, dat zit er niet mee. Nee. Maar ja, dan kijken we al op dit programma. Knippert er maar goed. Goedemorgen mevrouw. Ja, ziet je ook echt een Venlo's meertje? Nee. Waar komt je vandaan? Ik kom van Landgraaf aan. Nou. En dat in Venlo? Ja, maar ik woon bijna 50 jaar in Venlo. En wat had ook van Landgraaf naar Venlo getrokken dan? De leefde? Ja, Ja, die liefde. die liefde. Hebben Sie die Liebe ook schon Nein. kennengelernt? Nein, Nein? ich warte immer noch. Ah, Sie warten immer noch. Ich warte noch. Sie sind eher kritisch, wenn es Frauen angeht. Ja, genau. Ja, Ich genau. bin sehr verwöhnt. Ah, Sie sind verwöhnt. Ja, Aha. Van Ihre Nachbarin hier. Ook. ja. Hey, en wie lang zit je hier nou de hele dag? Als je hier iedere dag zit? Een uurtje? Ja, 2 uur. 4, 3 uur. Ja.
En dat vinden die heel goed? Ja? Oh joh, we trekken het volk aan, hè. Kijk. Als we eens morgen zetten aan deze tafel, lijkt het net alsof het al vol is. En dan denken die Duitsers, dat is een goede zaak. Dat is de truc, hè? Was het tas koffie? Nou, we hebben eigenlijk net gehad. Dus ja, nee, er moet nou eerst even gepeest weer, hè? Ja, zoals ze dat in willen zeggen. Eerst even peest. Huurt geen bijeen? Ja. Ja, want ik dacht van, die zit ook al lekker zo doen bijeen. Dat, als een twijfel, hoor. We zien al 40 jaar bij dus, 40 jaar. 40 jaar. Ja. Die hard Venloneren. Ja. Ja? Ja. Allebei? Ja. Ja. Ook van echt van hoe de stad? Ja, ja. Ik ben een echte Venloster van de wegen. Hey, is het, als je dan elkaar al 40 jaar kent en ook deze plek heel goed kent als echte Venloneren, en je komt hier ook al heel lang, hè? Dit noemen ze de Duitse hoek, hè? Ja. En we zitten hier vlak bij het Monseigneur Nolensplein. Hè? Ja, dat wordt ook wel eens het Monseigneur Nullensplein genoemd. Hè? Het Gaasplein. Gaasplein. Dat hele voertaal eigenlijk altijd Duits is geweest, hè? Of al heel lang, hè? Er stond geen op eraan. Nee. Nee? Zijn moeder is een Duitse en mijn moeder is een Duitse. Oh. Dus, En ik net vroeger. Hebben we ook niet op school geleerd, ik is met een paar blippelen ingegaan. Maar je betaalde ze vroeger ook met Veddingen, met maken alleen. Duits geld. Is dat zo, hè? Ja. Ik kreeg zoveel naar gulden niks vroeger. Die is er niet voor mijn gulden waard. En lopen er nog wel rond die worsten een oerkenskouf of zien die ook allemaal verdwenen? Oh, die zijn er nog Zien ze er steeds. nog? Ja. Maar die doen het heel voorzichtig. Oh, die doen het heel voorzichtig. Was dat vroeger makkelijker dan? Ja, toen stond ze echt met de jas op, hè. Oer kopen. Ja. En dan zei je, ik heb zo'n 2 uur. Ja, zei ik ook. Ik heb het heel lang niet gedurfd, maar ik heb het ene keer gezag. Toen durfde ik het wel. En ik leef nog altijd. Nee, maar is dit wel een hoek waar altijd wel wat gebeurt? Er is eigenlijk altijd wel wat los, hè? Ja, in de regel wel, ja. Wat betekent hoe zullen we het zeggen? Ja, vroeger had je de boetervaart, hè? Dan komen ze echt geen Venlo toe voor de koffie en de... sigaretten. Nou, Nou nog. Is het verschil nog zo goed Dan dan? was naar binnen lopen, dan zie ze pas een koffie. Ja, dat weet ik. Maar is het niet veel meer een dag fun shopping geworden? In plaats van... Nee, ik kom ze echt voor de koffie, sigaretten en de En de limonade. blikjes limonade, hè. Je moest eens kijken, ze hebben keren vol met allemaal blikjes cola en dergelijke. Omdat ze door in Duitsland van betalen. En nee. Oh, door is dat vuur. Ja. Dus dan kennen ze wat ze hier aan blikjes kopen, dat kennen ze door gewoon wegsmijzen. Ja, Terwijl in Duitsland moesten ze opletten op de... Ja. Dus u is echt letterlijk met 2-3 grote platen blikken lopen of met een kerkje vol. Het hier op een hoek van het Noordersplein is ook een winkel waar ze de blikjes drank verkopen en koffie. En daar komen ook veel mensen. Oh, dus dat heeft puur met de pand, het statiegeld op blikjes te maken. Ja. Oh, dat wist ik niet. En van de andere kant, als die Duitsers hier niet kwamen, dan zou Venlo eigenlijk ook maar een stille stad zijn. Ja. Nou is er echt wat los. Dus nou heb ik ook direct mijn antwoord op de vraag van... hier is eigenlijk altijd wel wat te doen. Ja. Hier is ook altijd wat te doen. Ja. Ohne Moos is hier niks los. Ohne was? Ohne Moos, niks los. Of nee, Frans? Als met deze frietkool mee, dit cafetaria of frietkool. Niet te veel is dat reclame maken. overal. Ja, ik zeg de naam niet. Oké. Maar is dat in Duitsland bekend, daar komen ze ook voor. Hè. Waar hier frieten eten. Die maken ze de friet zo van de patat. Ze hebben door een perston met de hand de hele friet gemaakt. Hartstikke van Nederland waren. Het is best wel een Venlo. Echt hoor. Dat is alle meer. En in de staatszaken, joh. Oh, dus je ziet echt een soort van promotieteam geworden. Ook. Ja. Patrick staat hier op de meer, hij had ook hele goede vis en kibbeling. Wie is Patrick? Dat gaat maar over mij. Ah, kijk. Ja,
Nou ja, Patrick, zolang we verder gaan niet te zien in detail treden. De witte, dat is niet die van Noordplein. En wie is dat dan weer? Dat is Patrick, de witte. Oh, de noemen ze de witte. En de schoenen viskop. En dan komt we dadelijk een visje eten samen. Ja. Maar dat doet je toch niet Elke zondag. alleen als er meer is, want hij staat op de meer met zien. Ja. En door de week eten we een frietje. Nee, we leven echt gezond nu, hè. Elke zondag vis. Ja. En de rest van de week hier en de friet zeker. Nee, kom hier maar af en toe een frietje, dat moet kunnen, hè. Af en toe een frietje moet kunnen. Maar dat ging hier nou ook, want zo werkt het, hè, zeiden we net ook al. Hè. Als mensen boete langslopen, zo werkt dat bij mij ook. Hè. Als een restaurant zoekt en er zit niemand, dan ga je ook niet naar binnen. Dus je ziet een soort van, wat ik net al zei, promotieteam. Krieg je... Van die hanghouders. Oh, hangouderen. Als je van is dat hangal de boelen. Nee. Is dat er ook een, hè? Ja, van vroeger wel. Ja. Ik heb elke zaterdag een mix gegeven bij het zoethuis. Dat is ook bijna 90. Dat is ook bijna 90. Toch leep het nou door? Nee, ik heb nog maar zo goed. Laat als je vrouw doet, dan is ze dan maar... Hij is er nooit gekomen, maar wel toch is het al altijd met je vrouw. Toen je de kipfilet nog op de bakplaat deed, toen was hij ook mee. Dat is mooi, dat is ook altijd ja. En dan is er als jongens naakt bezig staan. Ja, die zijn ook weer 20 jaar of 25 jaar oud. Dan is er bezig staan en ja, dan is het op een gegeven moment bij. Daar heb ik eigenlijk op één vroeg. Eigenlijk moet ik van mijn vrouw Ian vroeg zeggen, maar ik zeg één vroeg. Ja, mijn moeder is toch een Venlo's, dus af en toe dan verval ik weer aan alle gewoontes. Aangezien hij geen echt antwoord op de vraag gaf of hoe je geven, wie is nou onze Oostlander precies in dit gezelschap beland dan? Ja, die heet vaste verkering, maar Mia hè? Kijk. Mia. Dat is een stelletje. Ja, ich hänge da ein bisschen drin, ja. Dat is natuurlijk een hele... Als ze niet filmen, wat is het? Beste. Frans. En wie het gij? Ik heb Mia. Frans en Mia. Ich gebe denen immer hier eine Kaffee aus, ja. Und dann darf ich hier sitzen. Ach so, ja. Und leben Sie auch zusammen, ihr beide? Nee. Nee? Ja, ja. Nee. Die wilde I. Ja. Zeg maar rustig. Also nur in der Pommesbude? Ja, Ah,